te koud, dat is te koud. Heel veel hangen van, hè? Hier sta je dan eigenlijk. Met een mooi t-shirt aan trouwens. Voordat ik dadelijk, of ik, die jongens achterloop, jou zet mij goed doen wassen en scheren dadelijk. Ga ik heel even de microfoon uit de handen leggen. Dus hier gewoon samen als mensen hetzelfde op de bühne staan. Ja, Nigel, vooral gaat voor ik bedanken, want ja, je kunt niet zomaar bij het AEPK komen. Dus als allereerst, we moeten even goed nadenken, maar ja, we hebben daar 3 jaar voor gehad, dus we gaan toch eerst, ja, we pakken dat spul even. Aangezien ze toen een paar jaar geleden als opa verkleed was, ja, dachten veel van, voldoende verkleed als opa, maar ja. Nou. Was ze met helpen? Was ze hem dan met helpen? Ik ken toch zich niet aankleden of wat? Nee. Kunnen we niet even zo'n sexy liedje opzetten? Aangezien als ik ze aankleden en moet kleden. Ik weet niet wie dat is. Nou, dus deze er enigszins gaat oude bij. Dus dan mag ze ook zo meteen de eerste opdracht uitvoeren, waardoor ze tegen het lukt bij de AEPK mocht komen. Nou, Sam, dan mag ze even een hele mooie luchtbed gaan pakken. Ja, voor heb ik gehoord van Paul, dat ze eigenlijk vrijwel of best vaak op vakantie gaat op de camping. Dus dan moest ze ook wel een loopbed kunnen oppompen. Maar ja, voor een elektrische pomp werd ik metgenomen, maar voor van de penningmeester gebeurd dat we moeten bezuinigen met de stroom. Dus daar mag ze niet gebruiken. Dus we beginnen met de mooie op te blazen. Dit is een simpel soort. You
kleuren dit. Het is ook maar gata, joh. Nou, dan hebben we voor, aangezien dit mislukt is, hebben we voor een andere opdracht bedacht. Wat wordt het? Oh ja. Welke nummer doen? Nou, aangezien we hebben gehoord van Paul, dat is toen goed met de fietsenbus. Dus ik dacht van, ja, dan moesten we dat wel eens laten zien. Hè. En we moeten eigenlijk een beetje plaats maken in de zaal. Want we gaan pionnen neerzetten en dan moet nou even een rondje rijden, zonder te vallen. En nog een tip, er zitten geen remmen op, dus je moest niet taal gaan fietsen. Kijk even tot hier even vrij komt helemaal. Niet vergeten, er zitten geen remmen op. Hè. Oh, oh. Slalom, man. Nog een rondje. Wat fiets hij? Niet met de veul, want er geen loopfiets. Kom jong, dat kan sneller. Opa. Heeft er nog plezier in ook? Ja jongens, is goed, stop maar, stop maar. We gaan verder. En op de camping. Ja, als opa op de camping hoort Afresh er natuurlijk ook bij. We hebben Astrid gelukkig ervoor gezorgd dat voor Biscuit Afresh echt verzameld hebben. Dus ja, begin maar. Wel zuiver maken, hè, jongen, anders kan ze opnieuw beginnen. En gaat het lang duren, jongen. Zet eens even een liedje op, want het gaat volgens mij nog redelijk lang duren.
zuiver is. Maar zo zit dat. Ja, dat is goed, dat is goed. Dat de laatste Nigel. Of zit er ook een bestek in? Is het klaar, joh? Ja? Mag dat even op? Maar we hebben nog één uitdaging verder. Als je eens niet zo van de aandacht is, hebben we voor speciaal gaan ze nog even een liedje zingen voor iedereen. En we al met zingen, hè? En dan vraag ik aan de DJ of we op de camping willen opzetten. Want ja, het thema gaat voor opa op de camping, hè? Dus ja. Oh. Aangezien je het liedje niet kent, gaan we mag Paul je wel laten helpen met zingen. Ja. Paul music. Ja, ondanks dat alles een beetje tegenviel, behalve het fietsen, want dat was wel vermakelijk aangezien ze tegen alles aan fietsen. Vingen vooral dat zoet verdeend hebt en deze polo ook wel verdeend hebt. Dus zie alsjeblieft, en die zit nu met die polo officieel bij het AEPK. Dat heb ik opgekregen. Ja. Nou, dit wordt wat act is dat? Ja, een act van de AEPK. En, ja. Dames en heren, applaus voor Nigel. Ik neem het even over. Ja, Dames en heren, een applaus voor het AEPK met hun Duitse lid, Nigel.